Zwart, geel en rood. Het Evoluom bracht dinsdagavond een eerbetoon aan de slachtoffers en nabestaanden van de aanslagen in Brussel met de drie kleuren van de Belgische vlag. Een spontaan gebaar, net als in veel andere steden in de wereld, waar markante en bekende gebouwen werden opgelicht in het zwart, geel en rood. Bij aanslagen op een metrostation en luchthaven in Brussel vielen dinsdag tientallen doden.